In augustus overleed de Limburgse troubadour Chef Diederen, icoon van de volksmuziek. Zijn lijflied, Geniet van het leven, wordt beschouwd als het officieuze volkslied van Limburg. Hij zong het bij huiskameroptredens voor ernstig zieken, maar ook voor een uitverkocht Ahoy. Hij werd 80 jaar. Geniet van het leven, zolang als de kind. Maak spaas en plezier. Du leefst toch maar eerst, want straks als het te laat is, dan heb je... Ja, en hier is de pakket van Chef Diederen. Dit is hem. En hij staat hier in een hele mooie eregalerij met allemaal mensen uit Valkenburg die speciale dingen gedaan hebben. En Chef Diederen is natuurlijk in heel Limburg, mag ik wel zeggen, wordt in heel Nederland bekend vanwege zijn muziek. Je ziet hier het jaartal, 31 oktober 2009, is Chef Diederen terecht vereeuwigd in het gangenstelsel van de gemeente Grot. Ik ben een fan van Chef Diederen, ja. Van jongs af aan al. En ik denk dat ik niet de enige fan ben in Valkenburg of in Limburg. Ik denk dat er bijna niemand is die geen fan van hem is. Al heb je die zorg en ook die verdriet. Als ik zeg Chef Diederen. Daar heb ik heel veel goede herinneringen aan. Daar komen mijn tranen in de ogen. Ik ben een jongen hier van Boeken. Ik woon nu al 24 jaar in Luxemburg. Ik ben toevallig hier binnengekomen. Chef was bij mij ook mijnwerker. Dit is het geboortehuis van Chef Diederen. En zijn plaquette die hangt helemaal boven in de gevel. En dit is natuurlijk een prachtige herinnering aan de grootste troubadour die Limburg gekend heeft. Chef heeft niet alleen door zijn mooie muziek en zijn leuke teksten heel veel mensen in het hart geraakt. Dat is ook gebleken dat hij jaren achter elkaar de nummer 1 was bij de Limburgse omroep. De top 100 van Limburgse liedjes. Chef stond er altijd op nummer 1. Oh bella luna, of wat klonk dat ook zo in het licht van de maan. Oh bella luna, het gevoel dat ik... Kennen jullie Chef Diederen? Zeker. Ja. En? Eigenlijk bij elk feest waar je komt hier in het zuiden van het land, of in Limburg, hoor je zijn nummers. Dus ja, iedereen kende hem eigenlijk wel hier. Ik heb hem altijd gewaardeerd als grote troubadour. Hij was werkelijk voor ons een voorbeeld als mens. Een hartstikke fijne kerel. Ik heb hem leren kennen in de 80 jaren toen ik met mijn kinderen naar een carnavalszitting ging. En toen kwam Chef met zijn gitaarliedjes zingen. En toen hoorde ik ook voor de eerst dat nummer waar hij echt beroemd mee is geworden. Geniet van het leven. Hoe gaat dat? Geniet van het leven zolang als de kind. Het is een beetje een boodschap van leef nou, straks is het te laat. En ja, iedere Limburger zou ik bijna zeggen kent dat nummer. Hij is dood. Geniet dus van het leven.